Hallo en welkom bij de speluitleg van het spelletje Splitto. Splitto wordt uitgegeven door Asmodee, duurt ongeveer een kwartiertje, kan je spelen van 3 tot 8 spelers en wordt aangeraden vanaf 8 jaar. Vooraleer ik begin met de speluitleg wil ik toch even de aandacht vestigen op de verschillende soorten kaarten. Eerst en vooral hebben we onze gewone Splitto-kaarten en onze doelkaarten. Deze onderscheiden zich van kleuren en getallen en kaarten met tekst. In deze doelkaarten zijn er ook nog enkele onderscheiden te maken. Hier zie je bijvoorbeeld deze ruiten, deze kristalletjes als het ware. Deze zal meetellen voor 1 punt, deze telt mee voor 3 punten. Daarbij komt ook nog dat sommige doelkaarten een maan of een sterretje onderaan hebben en sommige doelkaarten gewoonweg niets. De eerste stap voor de voorbereiding van het spel is alle doelkaarten uit het dek halen waar een maan of een ster uit gaat. Deze gaan we nu onmiddellijk eruit halen. Ziezo, deze stapel heeft alle kaarten met een maantje. Deze gaan we even schudden. Ziezo. We trekken er hier eentje uit. Dat is één van de gemeenschappelijke doelen. Dan nemen we alle kaarten met een ster. Dat zijn deze. We schudden deze. Zo. En we nemen er ook eentje uit. Dit is het andere gemeenschappelijke doel. De andere kaarten die worden in de oorspronkelijke stapel geschud. En daarna krijgt elke speler 13 kaarten. Ik ga deze nu niet handmatig uitdelen, maar ik ga ervoor zorgen dat er plots overal 13 kaarten verschijnen. Ziezo, iedere speler heeft nu 13 kaarten. De andere kaarten die gaan gewoon niet meespelen deze keer. Als we kijken naar onze hand, dan zien we verschillende soorten. We zien zowel doelkaarten als gewone splitto-kaarten. En als we een kaart spelen, moeten we kiezen in welke zone we deze spelen. In dit geval hebben we 3 zones die zich allemaal tussen de spelers bevinden. Dus dat wil zeggen, ik deel een zone met mijn andere 2 spelers en mijn andere 2 spelers die delen ook een zone met elkaar. Dus 3 zones in totaal. Je mag kiezen welke kaart je speelt. Ik ga bijvoorbeeld kiezen voor deze doelkaart. Exact 6 verschillende kleuren. Dus ik speel deze kaart hier. De andere 12 kaarten die geef ik door aan mijn linkerkant of in dit geval aan de speler voor mij. Ik ontvang dan ook 12 kaarten van mijn rechtse speler. Laten we even zijn hand erbij nemen en laten we veronderstellen dat hij hier een 3 speelt. Ik ontvang dan deze 12 kaarten en dit spelletje gaat zo door tot wanneer alle kaarten afgelegd zijn. We gaan nu een situatie simuleren die het einde van een spel kan voorstellen. Ziezo, dit is dan mijn situatie met mijn 2 zones met de rechtse speler en de situatie met de linkse speler. Op het einde van het spel, wanneer alle kaarten gespeeld zijn, wordt er gekeken of bepaalde doelen wel of niet voldaan zijn. Bijvoorbeeld dit doel, geen kaart met waarde 4, die is voldaan. Exact 3 verschillende kleuren, we tellen hier 5 kleuren, die is niet voldaan, dus die draaien we om. Hetzelfde eigenlijk met deze kaart, exact 6 kleuren, is niet voldaan. Exact 2 zessen is niet voldaan. En hier hebben we een kaart exact 6 verschillende waardes. Dit is ook niet het geval. Ik dacht nogthans dat de kaarten een beetje anders waren. Oké. We kijken aan de andere kant. Exact P2, die is voldaan. Minstens 5 verschillende kleuren, die is ook voldaan. Hoe worden nu de punten geteld? Wel, hier heb ik 2 kristalletjes en hier heb ik 3 kristalletjes. 2 en 3 heeft samen 5. Aan de andere kant heb ik 1 kristal, dus mijn score zou 1 maal 5 zou dan 5 punten zijn. Laten we veronderstellen dat ik bijvoorbeeld deze 3 doelen zou behaald hebben. Dus dat wil zeggen dat ik hier een waarde 7 heb en hier 5. Dan zou ik 35 punten hebben. Daarnaast wordt ook nog gekeken naar de gemeenschappelijke doelen en of er een zone is die voldoet aan deze eisen. Bijvoorbeeld een absolute meerderheid van roze
zou je kunnen zeggen dat is aan deze kant, dan komen daar nog 3 punten bij. Dus dat betekent dat ik hier dan 8 punten zou hebben. Wordt er een gemeenschappelijk doel niet behaald, dan wordt dit ook gewoonweg omgedraaid. Dan worden alle punten samengeteld en vergeleken. De speler met de meeste punten, die wint het spelletje. Ziezo, dit was de speluitleg van Splitto.